Ilja Soffer van Iederin, directeur. Jij sprak ook voor het debat nog vandaag en hebt meegeluisterd naar het debat. Voor het debat vertelde jij dat het perspectief van de patiënten of cliënten, hoe je het noemen wilt, aan de hand van verhalen over jouw eigen zoon. Hoe is het met die patiënt gesteld in het huidige stelsel met die hele decentralisatieoperatie? Nou ja, wat je ziet is dat er natuurlijk een groot deel van de mensen met een langdurige zorgvraag voorheen in één wet zat, namelijk de AWBZ, en nu eigenlijk verspreid is over een aantal wetten. En dat zou zo erg niet zijn als je niet verschillende wetten nodig zou hebben om je zorg en ondersteuning goed te regelen. En wat wij zien, en wat ik zelf ook aan de lijve ondervind, is dat juist in de afstemming tussen die verschillende stelsels, en dat gaat dus niet alleen over de zorg, maar het gaat ook over participatie, over onderwijs, over verzorging, over vervoer, over wonen. Dat in het samenspel daartussen mensen die een beetje complexe vragen hebben eigenlijk helemaal zoek dreigen te raken. En kan je daar dan een voorbeeld van geven? Je moet je voorstellen dat als iemand bijvoorbeeld in een rolstoel zit, dan is hij voor de verzorging en de verpleging van zijn lijf moet hij naar de zorgverzekeraar. Voor de begeleiding bijvoorbeeld om naar buiten te gaan heb je de gemeente nodig. En als je dan ook nog een baan hebt, moet je ook nog naar het loket van de UWV, omdat die ook een deel van jouw zorg leveren. Daar horen ook 3 verschillende vervoersvoorzieningen bij. En met een beetje pech heb je af en toe een hulpmiddel nodig, waardoor je ook nog bij de WMO moet zijn. Nou, als je die optelsom maakt, is het voor mensen die voorheen in één systeem zaten eigenlijk niet meer te doen. Nou ging het in het debat tussen de politieke partijen heel erg over de administratieve lasten en dat die verlaagd moeten worden. Voornamelijk voor zorgverleners en zorgaanbieders. Waar blijft de patiënt? Nou, ik heb mezelf natuurlijk ook de vraag gesteld, waar blijft de patiënt, de cliënt, degene om wie de zorg bedoeld was in het verhaal over administratieve lasten en bureaucratie? In het voorbeeld dat ik schetste van al die verschillende wetten en systemen, zie je dat juist ook patiënten en cliënten, zeker als ze een chronische aandoening of een beperking hebben, stapels bureaucratie moeten doorworstelen om het geregeld te krijgen. Dus uiteindelijk is de patiënt of de cliënt natuurlijk het laagste punt van het zorgstelsel en komt ook heel veel regeldruk bij hem of haar terecht. En wij denken, als je nou begint te denken vanuit de patiënt of de cliënt en de bekostiging of de budgettering daar laat starten, dan is de kans dat het een stuk minder druk wordt erg veel groter dan dat het nu het geval is. En wat zou daarin helpen? Zou het helpen als er toch meer eensluidende regels voor gemeenten komen bijvoorbeeld? In het samenspel tussen al die stelsels zie je dat het voor zorginstellingen de decentralisatie is echt een onnoemelijke papieren drukte oplevert. Dus voorheen was in de gehandicaptenzorg waren er ongeveer 10.000 codes waarop geschreven moest worden. Nu zijn het er 250.000. Vorige week hoorde ik een zorginstelling vertellen dat ze op 60 verschillende manieren hun facturen moeten opmaken. Dat kost natuurlijk allemaal tijd die niet terechtkomt bij de mensen voor wie het bedoeld is. En je ziet dat als je die bureaucratie wilt verminderen, dat dat eigenlijk start bij het jezelf afvragen, is dit nou in het belang van de patiënt en cliënt of is dit eigenlijk bedoeld om te kunnen managen en te kunnen besturen en te kunnen bezuinigen. Dus wij zeggen steeds, begin nou bij de patiënt of de cliënt of degene met een zorgvraag, bouw van daaruit je keten op, dan gaat het er echt anders uitzien.